de nationale partij Suriname, de NPS, die ook onderdeel is van de coalitie, begrijpt ook dat de gemeenschap het vrij moeilijk heeft. Vandaar dat zij een handje willen bijdragen en daarom hebben zij dan ook voor vandaag zaterdag een bunkopo-serie gehouden waar de gemeenschap tegen een redelijke prijs hun eerste levensbehoeften konden kopen. Ook bedrijven hebben hieraan een handje bijgedragen, zoals bijvoorbeeld SP Kippencentrum of SP Kippen. Daar konden de mensen vandaag kip halen. Of ja, die is er hier ook op locatie bij de NPS op Grunjari. En daar kon men 20% korting krijgen voor de kip en kipdelen. Ik zei het al, het is de manier van de NPS om een bijdrage te leveren aan de nood welke nu is in de gemeenschap. We spraken met de trekker hiervan, mevrouw Demon, en ook nog enkele jongeren van de NPS en die vertellen over dit project. We zijn hier bij Grunjari op deze zaterdagmorgen waar jullie je bunkopo-serie hebben gehouden. Ja, dat is zo. We hebben een vrij drukke ochtend gehad. Omdat er een probleempje was met de tijd. Men dacht dat men om 6 uur zou starten, dat wij om 6 uur zouden starten. Maar jammer genoeg, het was 8 uur en dat stond op onze flyer. We hebben hele lage prijzen. De mensen hebben hun voordeel gedaan. Er is flink gekocht. Vooral kip, suiker enzovoorts. Het is volgens mij een succes geworden. En we hebben het geluid gehoord van mevrouw Demon. Gaan we dit elke maand hebben? We weten het niet. Ja. Wat is de reden geweest dat jullie dit toch hebben georganiseerd? Eigenlijk atrangatin toch. Het is heel moeilijk nu voor de mensen. Zoals ik u verteld heb, maken we voedselpakketten voor ze. En we hebben gemerkt dat een noodzaak is. De mensen, die armoede grijpt om zich heen. Hè? En wij willen er wat aan doen. Wij als mensen die vinden dat het volk niet mag pinaren, wij werken eraan mee om het een beetje lichter te maken voor ze. Want we kunnen het niet geweldig veel lichter maken. We zijn geen groothandel. Maar ik moet zeggen dat de groothandelaren meegewerkt hebben met ons. Ja? Welke bedrijven hebben hun medewerking verleend? Chotilal, Sahara, Sarna Alizi dus, SP Chicken, meneer Ricky, die heeft voor groenten gezorgd. Dus dat zijn de mensen die gewerkt hebben met ons. Ja. Ja. En je hebt wat jongeren hier staan, want u zegt, zij zijn de toekomst van morgen. Dus zij moeten dan ook nu al het werk leren. Als je even aangeeft, je naam. Nou, mijn naam is Meena Chenelva. Landveld Safiel. Fennedy Misijang. Ja. Wat is jouw rol geweest in het geheel? Ik heb hier geholpen bij de kassa. En om de prijslijsten voor de mensen op te maken, zodat ze dan verder begeleid kunnen worden. Ja. En wat is jouw ervaring voor de dag? Nou, ik heb een hele goede ervaring opgedaan. En we zien dat de mensen heel erg enthousiast waren. En ja, de vragen die we kregen, die we binnenkregen is, wordt het elke maand gehouden en zo. Dus een hele goede ervaring. Heeft u toch heel wat blije gezichten gezien? Ja, wel. Helemaal. Helemaal. Ja. Maar wat heeft u zelf hieruit geleerd? Wat ik hieruit heb geleerd is dat de nood van de mensen heel erg zwaar is. Is heel erg zwaar. En we hebben een handje bijgedragen om het iets wat lichter te maken voor de mensen. We kunnen niet veel doen, maar we hebben toch geholpen om het iets wat lichter te maken voor de mensen. Ja. Uw rol, jongeman? Ik had de algemene rol. Ik heb overal zo'n beetje geholpen. Ik heb heel wat blijde gezichten mogen zien. En het heeft me wel goed gedaan. Sowieso hebben heel wat mensen gevraagd als we dit ook in de buurt willen organiseren. En ik denk dat dit gesprek van de dag wordt bij ons. En verder zeg ik, we kunnen niet alles doen. We helpen waar we kunnen.
Maar als die mensen het beter willen hebben, dan zullen de volgende verkiezingen dan slim stemmen. Stem voor de NPS. Je ziet zelf, de NPS heeft niet zoveel capaciteit nu of zoveel zeggenschap in die regering. Maar ondanks dat komen ze mensen toch tegemoet waar nodig. Dus willen jullie het anders, willen jullie betere tijden weer zien, laten we massaal dan ons oog richten naar de NPS. En dan denk ik dat we het allemaal iets wat beter kunnen hebben in de toekomst. U bent deel van die gemeenschap. Wat speelt er met name onder de jongeren? Nou, ik weet niet hoor. Het is, ik kan het eigenlijk niet verwoorden, want mensen zijn loslopig. Je ziet ze vandaag hier, je ziet ze daar. Ik kan mensen eigenlijk niet echt begrijpen. Laten we even het afbakenen. Wat speelt er onder schoolgaande jeugd nu? Nou, eigenlijk. Ja, ik kan daarop ingaan. Het zijn meer de prijzen in de winkels, de busprijzen. Want voor een bus betaal je nu tussen de 8 en de 10 SRD. En bepaalde studenten pakken 3 tot 2 bussen per dag. En in één dag is het al 30 SRD, een week 150. Als je meerdere kinderen hebt, dan snap je al hoe groot de onkosten zijn. En dan moeten de ouders ook nog broodbeleg kopen. Een brood kost nu 2,25. Dus ja, de jongeren hebben het moeilijk en we moeten ook nog kopiëren, uitprinten. Dus ja, we hebben het moeilijk, kan je zeggen. Ja. Met de situatie in het land en ook COVID, dat heeft ook een belangrijke rol gespeeld op het, ja, laat ik zeggen, leven van jongeren? Ja, toch wel, want je moet je aanpassen. De school is nu online. Een voordeel ervan is wel dat je minder geld uitgeeft aan de bus. Maar zoals je weet, niet ieder begreep de docent online. Dus ja, dat was een van die dingen. En recreatie, want je kan niet de hele tijd bezig zijn met de school. Ontspanning is ook nodig. En met COVID kon je niet zo vrij bewegen. Ja. En zoals ik de vraag stelde aan je overige 2 collega's, wat was jouw rol voor vandaag? Mijn rol voor vandaag was, ik heb geholpen met de verkoop en ook het verpakken van de goederen aan de mensen afgeven. Ja. Wat is heel hard gegaan? Wat heel hard is gegaan, aardappelen, suiker, toiletpapier en olie, ja, spijsolie. Ja, wat heb jij geleerd uit deze dag? Dat de NPS het eigenlijk elke maand moet doen. Want de mensen hebben er behoefte aan. Als je hier komt, is er ook 20% korting op kip. Dat was er vandaag. En vooral als het een groot gezin is, dan komen ze voordelig uit. Ja. Mevrouw Demon, dus op de vraag die ook de jongeren hebben moeten beantwoorden. Als u even hier staat, ja. Wordt dit, u zegt, de mensen moeten gewoon de berichten afwachten of jullie dit weer zullen organiseren? Ik denk dat we dat moeten zeggen. Het is vrij bewerkelijk arbeidsintensief. Maar daarom hebben we jongeren erbij gehaald. Hè? Dus zij hebben veel meer energie. Ik heb ook een heleboel energie. Maar zij gaan het werk leren. Zij zullen het werk moeten overnemen van ons. Dus hier zijn jullie zijn nu het gezicht van de NPS. Nou, misschien niet van de NPS. Maar van die werkarm van de NPS. En zij gaan ervoor om het volk eigenlijk een handje te bieden om het een beetje lichter voor ze te maken. En ze gaan er alles aan doen. I know. Ja, I know. Dank u wel.